Wat binnen jou aan het doen? We zijn op zoek naar de eigen processierups. Want ik zeg helemaal aan de bob gluren. Ja. Ja, onder op de groen. Ja, ze komen gluur groen bij, maar meer zit niet naar binnen. En waarom had hij hem dat doen? Ja, opdracht van hè. De gemeente. Die worden al bestreden. Dus wij zieken ze op en we merken ze. Zet ze in het tablet en dan weet de bedroger die het opruimen, weet wat ze staan. En hoe weet jou nou weet je ziek je matten naar die Ike processieroep? Nou, ten eerste de naam zei het al, nou, de IKBM. Dus ja, dat is belangrijk. En als je hem heen en als je ze wil zitten. Die ene shirt ze wel door net. Soms is het heel moeilijk. Soms is het heel grote proppen, soms met liedjes. Dus dat scheelt nogal eens wat. Ja, want deze BM had al een strik en een lint kregen. Ja, krijg ik van. Waar zit ze? Een stapje op zijde. Je shirt de proppen hingen daar. Bij de staan op, deze staan die vertakken daar. En de shirt hem al hingen daar. Zit vol met roepen. Oh ja, ik zie hem. Ja? Maar je shirt, ik zou de hol had je net goed opletten. Ja, want het eerst wel een beetje heen gaan. En je weet ongeveer waar ze zitten. Hè. Ze zitten altijd van de wienkant al. Dus dat is ook wel een ding waar je achter komt. Die beesten ben ik wel een beetje slim. Ze zitten net op de wien. Mooi de wienkant wel. De meestal staan bij de staanman heen, bij de wien, van de wien al en dan ze meestal zitten. En hoe wil je nou een Ike processieroep expert? Hoe is dat zo komen? Ik ben geen expert erin. Dat is dus offline hoor. Maar het is ja, ach ja. Expert, nee, ik ben geen expert erin. Maar je leert wel hoe je op ziek iemand pleegt. Heb je hem de botlijst van? Het is hier aardig, erg vind ik nou. Ze zeggen dat het hier minder is, maar ik shoot hier nog net. Nee. Nou, het blijft verder ik tuurlijk van, hè? Steeds een boventje. Zo zeg je, hij aan het eind van de dag was een Steven Hekken. Ja, net aan het eind van de dag, hè? Ik wil jij er. En zeg je behalve Iken Lans van deze week. Nou, als later wij hem nog even gebeuren. Dat we dat. Ja? Een heel soort succes. Dank u wel. En hier Mick, hè. Want je.